Al liefken ijs met Tammo, hallo, hallo. Al liefken ijs voor de radio. Je kent ons nooit leun, ze naam. Goeiedag, hier weer met de directeur van het Theater Don Quixote. In 2015 opgericht, het enigste theater, Townderstiet zonder publiek. En nou doe ik dat. Vanmiddag weer een heel leuk programma. Tamma uit Roodeland, die vertelt weer. En die vertelt deze keer over Oosterhout. Ik ben er eens met het archief doken en ik heb wat materiaal van over Oosterhout. Oude Chinezen die komen binnen. Ik zou zeggen, vernuven jullie met. Hier komt Tammo uit Roodeland. Ja, toch deur wordt het al. Ja, ik heb niet schelen. Altijd zijn ze leest in mij. Ze begugeln me. Ik was ook pest op school, heb ik altijd. En half 7 namen ze mee. Maar ja, maar voor een beetje aan het verstand me houden, maar ik ben altijd vrolijk. En dat wil ook wat zeggen. Hè? Nou, gauw, ik ben ook trouwens. Op elke deksel pas een potje. Is het nooit zo? Met teutje. Teutje een van. Teutje is ook maar aangeboden. Te lijp voor het glas liggen. Is ook maar gewoon. Ja, een teutje. Is ook geruimd op een smollen. Ga je mooi. En nou is ook nog een hele lelijke bril. Van Pearl. Pearl heet dat. Ik ben er mee, man. Ik zeg, waar is toen je een lelijke bril aan smeert? Nou, zei er maar even doorheen kijken. Je vat je dan ben je eraan weet. Ja, zo kom je uit die winkel weer. 10 op het ogenblik. Je kent nooit meer alles zien. Racisme heb je ook tegenwoordig. En je moet heel voorzichtig zijn. Dan heb ik teutje een burka gekocht. De lopzaal doen en dan wordt meest nou wel doorheen zitten. Ik heb hem ook wel eens aan. Vind ik wel mooi. De les met burka en sauna gewoon bij de dames. En dat hebben ze nooit doen. Maar ze hebben het wel doen. Maar ja, als je door in de sauna bent met al die dames, dan win je je op. En dat zagen ze. Dus ik ben er gehaald met steeds tussen mijn bureau kneep. Ja, wat moet je dan, hè? Dus maar we leven al gesloten, hè? Beetje achterhoofd. Dat zullen ze nooit deur hebben. En, ze weten alles van je met die computer. Klantencodes, vul je ook alles in. Bonuscodes. Nee, dat wil je nooit. En dan ben je bij een doelgroep. En dan ben je doelwit van doelgerichte reclame. En net denk voor je zin en hem smeert je al onder de neus. En als je daar al koopt, zijn moeken, dan kom je onder de schulden te zitten. Nou, ik ben zo zuinig, dat teutje zit overdag op de pinpas. En alleen ons hond wil de pincode, Robbie. Robbie loopt op batterij. Komt uit China. Dan komt ons weg de straat met Chinees. Globalisering, hè? Heb je daar een knop op die computer en zijn haren. Stond voor deur. Hij zegt ping. Ik zeg nee, dat is ons deurbel. Ja, dus ik ook kan dat er zo uit. Hele schiere vents, hele fijne vents. Maar ja, dan moeten we ons aanpassen bij hun gewoonten. Dat is het weer. Dan mogen we door op grond thee drinken, bij ping. Nou, voor mij nou zo aan, met een steutje inploft, dan hebben ze er een loppers en blas van. Helemaal een aanzien net van de dam. Voorzichtig aanzien. Kom appel scheuren in. Teutje alleen weer. Dit is ook veel mensen. Ik kreeg niks van. Hoi verhouden. Nou ja, dan word je een beetje weg van hoe zo naar Willem zegt. De volgende keer over mijn kameroen. Nou. Ik zal je wat vertellen. Het gaat om Oosterhout. Je moet er nooit over leren, maar die mensen zijn veel te goud. Ik heb nou wat gehoord, ze hebben me wat verteld. Ik weet niet of het gebeurt, denn er wordt je zo verweld. Het oomschap die het plan, met Ouderdummerland. No zegen is het kleiner ziet. Vlag goed en toomschap blied. Hinder het als Chinezen zijn. Hij zei wat ben die lui klein. Ze praten ook zo rauw. Ik zei hinder dat is het toch. Hinder kreeg van de regering een heel grote bouw. Het was om te integreren
Chinees te leren in Oosterhout. Hinderk is ook al bij pingpong. Boeddha komt ook met. Het gaat met bokkensprong. Maar het beeld staat al bij vrouw Smit. Ja, Chinezen ben al gauw. Een vrouw kreeg zo vertrouwen. Hinderk paasde op zijn wichter. Onverdacht was hij alleen lichter. En zo werd Hinderk opa. Het kleinkind heute ping. Het ander kind heute pong. Ze speelt met opa pingpong. Magie pas u aan, maar komt nog niet verstaan. Thee drink op de grond, vuil thee met een dikke kont. Ik zal het nog een keer vertellen, het gaat om Oosterhout. Je moet er nooit overleen, maar die mensen zijn veel te goud.